Coach, wat een match. Ja, wat een match. Ja, het publiek een heel mooie match. Maar ik denk dat we geen overtime nodig hebben met 3 punten. Moeten we fout maken, we hebben dat ook gevraagd en die wordt niet gemaakt. En dan krijgen die buzzer 3 punten tegen. Ja, en dan in de verlenging is het weer kantje bootje. En ja, we trekken aan het kortste eind. Spijtig. Begin van het eerste kwart leek de Siberische kou nog een beetje in de kleren te zitten. Maar na de rust begon de motor toch op volle toer te draaien. Hoe heeft u uw spelers gemotiveerd? Wel ja, we begingen slecht. Ik heb nog wel redelijk vlug naar de time-out moeten grijpen. Kan er mee te maken hebben, maar het zou niet mogen. We komen terug in de wedstrijd. Ik vind dat we dan goed beginnen te spelen. Hetgeen dat ik zeg, op laatste sta je 3 punten voor en daar zijn nog 3 seconden, dan moet je fout maken. Dan kunnen ze maximum 2 punten maken en dan is de wedstrijd gespeeld. Maar ja, oké, okay, ik hoor dat Aalst verliest in Charleroi, dus we blijven op de 2e plaats. Ook in het 4e kwart is het Barry Stewart die zijn team volledig op sleeptouw neemt. Nog steeds jammer dat je het moet laten gaan? Wow, dat vind ik een vraag die je niet moet stellen, maar Barry Stewart speelde een heel sterke wedstrijd vandaag. Volgende week ontmoeten jullie elkaar terug. Hoe ga je het dan aanpakken? Ja, we gaan nu de wedstrijd analyseren. We gaan naar de beelden kijken en gaan we zien wat dat we moeten doen om die wedstrijd hier te winnen.